daar Jurre Hoogwater, Ricky de Jong, Casey Lotte. En wie is die heel goed weg? Even kijken naar in het midden, de 242. En dat moet zijn Jeroen Stam, inderdaad. Jeroen Stam op koppositie. Tweede positie is voor Jurre Hoogwater. En dan zien we nu nog wel een kop even. En dat moet dan Jordi Koen zijn op een derde positie. En houden we het zo tot de finish of weten ze nog dichterbij te komen. Het is nog steeds Jeroen Stam op kop, gevolgd door Jurre Hoogwater, derde positie. Het is nog steeds voor Jeroen Koen. En dan 730 JC Lotte hier op een vierde positie. En dit is inmiddels de tweede rit van de open klasse, 8 en 9 jaar. We zitten alweer in rit 26. Maar wie gaat hier voor de ritwinst? Is het nog steeds Jeroen Stam? Ik denk het haast zo, als we tenminste over die bobbeltjes hierheen komen. Want we leggen het achter elkaar, ik denk wel een stuk of 10. En dan wordt het toch heel lastig, want als je eenmaal één keer vergist, ja, dan loopt het hele stuk gelijk in één keer niet meer. Hoogklasse 8 en 9 jaar, hele grote zoek toch wel hoor. Kom wel aan, Mike Helman, Marijn de Ruiter, Odin Verhoog, Thomas Verheul, Bas Goosens, Boes van Dam en Jarno van Dijk. En wie